toch met touwen bezig zijn, denk ik. Ik laat er eentje zien die ik zelf ook al heel lang doe. Wat heb je nodig? 3 touwen. Nou, ik zal even knoopjes erin maken. We beginnen met het rode touw. 2 uiteinden. Knoopje. En je maakt een soort van lus. Het is geen truc. Het is gewoon aan elkaar knopen en je hebt een lus. Stel voor je doet hetzelfde met het gele touw. Pak je het gele touw. 2 knoopjes erin. En je hebt 1 lus. Laten we nu nog een blauw touw hebben. Waar we ook 2 knoopjes in kunnen maken. En we hebben een blauwe lus. Voor alle duidelijkheid. We hebben nu een blauwe lus. We hebben een gele lus. En we hebben een rode lus. Klopt hè? Toch? Okay. Mooi is als je die bij elkaar pakt. Je doet dit. Dat die dan heel langzaam aan elkaar vast. Ik maak dit even een beetje vaster. Want ik zie dat het een beetje los zit. Zo. Ja, het lijkt alsof die touwen aan elkaar vastzitten. Zou je tenminste denken. Maar als je goed kijkt. Zitten die helemaal niet aan elkaar vast. Hier, dat is allemaal fake. Nou, pak het gele even weg. Pak het rode touw. Pak het blauwe touw. Die pak je even bij elkaar. Doe je alleen maar zo. Op deze manier. Ga naar beneden. En die 2 touwen komen zie je aan elkaar vast te zitten. Nou, stel je voor je zegt ik wil het gele touw er ook bij pakken. Dat kan. Pak je het gele touw. Dan maak je eerst vast aan het rode. Dan ga je door naar blauwe. En dan heb je dus 3 touwen die volledig aan elkaar vastzitten. Zie je? Dat kan. Nou, dan kun je ze ook allemaal losmaken als je wil. Dat kan makkelijk en moeilijk. Oh ja, ik zal het zien trouwens wat makkelijk is. Makkelijk is dus, dit. Ik ben open uithalen. Moeilijk is dit. En dan heb je weer een blauw touw, een geel touw en 1 rood touw. Nou, dit zijn de linking ropes. Een truc die al echt super oud is. Maar ja, ik vind het een heel leuk iets. En de mensen die de metalen ringen kennen, zeg maar de Chinese ringen. En die weten dat het werkt. Die moeten hier altijd even over nadenken. Omdat dat hier niet opgaat, zeg maar. Linking ropes kost €20 met complete Nederlandse instructies. Linking ropes.